Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Het jaske naar vrouw Hek. Pier had van vrouw Hek het jaske van 2 keer kregen. Maar dat jaske oon kan er alles 2 keer zo goed. Maar Pier wil het net langer ha. Joet brengt er het jaske weer om naar vrouw Hek. En Marieke giet mij en mij. Ik je net maar naar binnen. Ik wacht hier wel. Het was net. Ik won net. Ik vind het zo raar meisje. En het is toch net normaal, zo'n Joske? Ze kan toveren, je? Misschien is het wel een heks. Bist bang? Een beetje wel, ja. Als het net lang bleef, hè? Oors was kocht ik, Paken. Ja, pakken, ja. Paken kennen wel, die vrouw Hek. Als net gauw weer omkomst, hel ik paken op. Goed? Goed. Bloei je maar steen. Ik ga achterom. Pier rint terug het hege gas om het huisje van vrouw Hek heen. Krekt als de oren keer toen ze je weer zitten de gedienden dicht. Ek achter hoes. Het liek het wel of vrouw Hek net thuis is. Voorzichtig viel Pier naar achter door. Op slot. Hij krijgt er geen beweging in. Hij klopt het een paar keer op het ruitje in de door. Maar het bleef stil in de hoes. Pier sjocht om hem heen. Ek in de tuin in teken van leven. Hij rint om het hoes heen. Tussen de brandnettels en de stiepelstrog waarom naar het hekje dat Marieke op hem wachtte. Maar hij sjocht geen Marieke. Marieke? Marieke? Bist je hier? Marieke? Oh, beestje. Bist al wel thuis? Marieke? Marieke? Marieke! Kist haar net fien, hè? Ik zie jou net zien. Is dat Famke er net meer? Nou, ze zo hier op mijn wachtje. Je krijgt Lien wisselen nog. Oh, Kreklien. Dat is vreemd. Ja, ik wie bij jou onder door, maar de door zie je dicht. Oh, maar dat wist Todags wel. Die door die zit altijd dicht. Ik zou het jaske weer ombrengen. Het jaske van 2 keer. Ja. Ja, dat wist ik wel. Doe haast het oeral verbroekt, hè? Ik voor onnozele dingen. En dat is net goed. Maar goed. Kom er maar even zien, ja? Ik ga die eigen jaske al kleer lezen. Kom maar. De kist mij wel vertrouwen, no? Pier rint achter vrouw Hekkoor naar de achterdoor. Hij sjocht nog een paar keer achterom, maar hij sjocht geen spoor van Marieke. Hij moet zien dat er hier gauw bij komt. Ze stiet Marieke hier maar paken. Ja, geef maar even lekker zitten. Was toch misschien een glasje drinken? Nou, ik mag dadelijk weer voort. Hier is het jaske weer. Het is al wat smarig worden. Het had een keer in de sleetlijn. Ja, dat weet ik. Moest mij niet te vertellen, ja. Het wie net zo'n heel goed idee, hè? Wat bedoel je al? Nou, zo'n jaske van 2 keer. Het jouwt meer ellende als willen, of net? Ja. Maar aan de andere kant, wie het echt wel goed. Nou hast er een soort van leerd. En dat Famke ek, of net? Ja. Was net wat drinken? Nee. Nee? Zelfs witte. Sjoch, hier is die eigen jaske weer. Neem het maar mooi naar dat Famke. Ja, maar ze is er net. Oh, jawel, ja. Ze stiet je verhoes op die te wachten als skoften. Toch ga de groeten. Jim komen maar eens wennen.
Pier verneemt net eerst dat de stutsen weer terug de brandnettels en het vel iepen hellen toen de stiekels. Zo hastig draaft het door de tuin waarom naar het leentje om te zien of Marieke er is. En daar stiet ze. Als wie er neer bad. Hé, waar wie is toen eens? Ik, hè? Hoesa, ik ga je net bij West. Ja, maar 4 minuten lin, stiet je net? Ik ga je net bij West. Hast u dus dan net jongen? Vrouw Hek, mij, de kat. Wij winnen hier al eerder. Nee, ik ga niet zoen. Ja, ik ga nog om je roepen. Hast dat dan net jet? Nee, kom, ik wil je bij, Pier. Dan praat we aan nuver, krijgt ons de oren kerels bij die vrouw waar je kamst. Het doogt je net, Pier. Ik wil je bij en ik kom je nooit weg. Kom nou. Vreemd. Hast die oude Joske wel weer waarom? Ja, gelukkig al. Maar ik loop het net weer aan. Ik breng het voort naar de container. Pff, wat een nuver apparaat. Die container? Nee, dat meisje. Die vrouw Hek. Of vrouw Heks. Ja, vrouw Heks. Ze is dat maar. Ja.